We hebben een project gedaan. Wij moeten samenwerken. En wij zijn Kelly en Joyce. En het project is heel leuk. Zit jij ook maar even wat? Onderweg naar meneer Abelen is zijn neus. En hij stoot in zijn hoofd. En daar hebben wij gelachen. Hoi. Maar we zijn bij de zoekerij. We zijn net aan het huisje. En er waren aardbeien die 40 jaar oud zijn. En fiets. Ik had een fiets. Ja, boek bij die grutten was dat. Ja, maar dat was wel leuk hoor. Oh, en er was ook een filmpje, maar dat was een beetje grappig, want het was helemaal nep gemaakt. Dus ze gingen vechten en dat zag er heel gek uit. Ja, oh ja, ik